Lucas, ik mis vandaag de country kleren. Ja, maar je bent hier vandaag op een mega piratenfestival dus, en geen countryfestival. Dus wat dat betreft, ja, we zouden het heel graag doen natuurlijk, want het is natuurlijk hot nieuws. Maar we hebben een aantal nummers gekozen van de verzamelalbum. Wat zeg, want jullie zijn eigenlijk groot geworden met piraten. Ja. En hebben nu een nieuw album uitgebracht, een country album. Ja, dat ligt de komende weken in de winkel. Het wordt overal verspreid en de eerste reacties, want de single is al uit. De eerste reacties zijn goed. Dus, en nou het album nog. We hebben wel natuurlijk een hele leuke videoclip gemaakt bij de nieuwe single. En wat country line dancers erin. En helemaal in de country sfeer. En het zit natuurlijk helemaal in de country outfit. Dus ja, we hebben dat wel serieus aangepakt eigenlijk. Want als je zoiets doet, al is het een uitstapje, dan moet je het wel goed doen eigenlijk. Inmiddels heb je dan al paardrijlessen genomen voor het country album? Nou nee, ik niet. Daar waag ik me niet aan. Nee. Hey, het is beperkt gebleven bij de liedjes in country stijl. Ja, mijn dochter is net uit het ziekenhuis, dus die heeft ook van paard verflikkerd. Dus even niet. Dus Gea die reed vroeger ook paard en die heeft een keer een enkel gebroken en een keer een pols gebroken. Dus, het is goed zo. We hebben het country album opgenomen bij Johnny Hoes in de studio. Samen met een groot gedeelte van de Major Dundee Band. Ja, en dan zie je natuurlijk ook de oude baas, die loopt daar ook. En daar praat je mee. En dan, ach ja, dat is gewoon fantastisch dat je daar überhaupt mag opnemen. Wat is het meest bijgebleven dan bij Johnny? Zo'n bosje bloemen. Een bosje bloemen, vertel. Ik moest gaan inzingen en dan kwam hij met een bos rozen aan. Dat vond ik wel grappig. Dat was heel lief. Ja. Ja, en natuurlijk de Limburgse Vlaai. Hè. Dat is natuurlijk, als je daar in de studio komt, dan, en je begint 's morgens. We hebben een aantal dagen in een hotel gezeten. Dus en als je dan 's morgens... Heel gezellig. Als je dan 's morgens, ja, dat vertellen we niet. Maar, Oh. maar als je dan 's morgens daar begint, dan eerst even een stukje Vlaai en dan beginnen we met zingen. Dus, Dat maakt de sfeer ontspannen en een album waarschijnlijk ook lekker ongedwongen. ja, het is Ja, dat klopt. één grote familie. Als je daar opneemt, dan is ja, echt een familiesfeer. Ja.